Maar als het even goed verloopt, dan kan hij echt heel In de categorie ver. jongens En hij is mag het nog Wietse 2 Nauta erbij. die de wedstrijd hier bereikt. Hij komt aan een creëze afstand van 16,80 meter. Het zou zomaar de winnende sprong kunnen zijn. Want dit gaat ver voorbij 17 meter. Dus dat kunstje, dat zal hij weer... Jarig Wienstra doet het nog justjes beter. Hij verbetert de leidende positie naar 16 meter 89. Hij zit er goed in hoor. Ja, prima gedaan. Geloof er maar best eventjes aandacht aan besteed worden. En de Hollandse troef is Gerwin Kastelein. Die komt er vlakbij met 16 meter 87. En ik denk dat hij zich in de top 3 springt. En dan heeft hij Mathieu van Vuren 2 keer te pakken genomen. 1 keer voor het klassement en 1 keer voor het Nederlands kampioenschap. Want dit zou wel... En dus maar het bare in de finale. En Gerwin Kastelein springt voor het eerst Santje meter Santje en pakt zijn eerste Nederlandse titel. Ja, hij gaat er overheen. Ja, ligt dat balletje goed. De eerste 17 van het jaar. En het is een gouden 17. Ja, op het goede moment. Jouw allereerste Nederlandse titel, hè? Ja, op het jeugd-NK had ik er al 2, maar op het grote NK nog niet. Het is mijn eerste titel op het grotere NK. Nederlands kampioen en hij maakt hier wel de verste sprong. Bij de vrouwen een bijzonder spannende wedstrijd. Hiske Galema Iebunt met 15 meter 41. Tot voorbij de 13 meter. Ja, die lijn ligt op 13, 14. Ja, en heel gemakkelijk. Maar het is Klaske Nauta van Driels die het daar oehennegeert. Bij 15 meter 70 pakt hij de leiding oer. En dan doorklimmen. Ja, prima gedaan hoor. Deze afstand kan zomaar genoeg zijn. Ja, daar is het vrede mee. Ze weten inderdaad. Wendy Helmes pleert daar ook voor de finale. 15 meter 24. Jan gaat te snel, maar Wendy gaat nee, uiteindelijk is het toch haar klasse dat ze zegt, nou, ik pak die er allemaal in. En dit is de grote Hollandse troef, Dimfie van Rooyen. Nationale recordhoudster. Komt Jetta 14 meter 90 en dat is correct genoeg voor de finale. Dat betekent dat de kaarten daar bijna geschud zijn, maar we krijgen nog Marit van der Wal. De Frieske troef is Marit van der Wal. Maar die had een mindere dij. Die bloed hing je op 14 meter Santje, wordt zesde en had dus geen finale. Ik denk van net niet. In haar allereerste NK, meteen al finalisten. En in die vrouwensfinale is de grote verrassing Hiske Galema. Want zij verbetert haar eerste afstand naar 15 meter 90 en stiert dus in één op goud. Ja, ze doet het hoor. Ongelooflijk. Hiske Galema pakt hier misschien wel de Friese en de Nederlandse titel. Ja, ze kijkt hier aan zo van, ja, ik weet ook niet wat mij overkomt. Maar Klaske Nauta mij nog één keer. En het zal haar ultieme sprong worden. Een nieuw persoonlijk record van 16 meter 31 bezit de nationale titel voor Klaske Nauta. Ja, ze is voor het goal, dat snap ik. Maar Klaske, we hadden het al over gehad. Ik zie het niet vanuit deze kant. Is dit verder? Fantastisch. Echt, ik heb er geen woorden willen varen. Het is echt machtig om het samen te sluiten. Mijn Nederlandse titel, naar PR, naar wat wie het kampioenschapsrecord. Ja, super. Ja, en wat hing hem zelf een wedstrijd, hè? Do en Hiske, de roe heen in de finale, moest nog een keer. En dan nog een keer de roe. Ja, ik zoek gewoon de hele titel eerst, echt de hele wedstrijd. Dan de eerste ronde daar, maar 50-70. Nou, dan denk je van ja, als het samen is, dat is natuurlijk super. Maar ik hield toch, Hiske giet er hoe heen en dat doen ze ik. Maar ik smiet hem in flesje down, ik ging op een scan staan en ik wie nog net zo rustig wist deze wedstrijd. En ik denk gewoon, dwans was het zo het mut. En nee, dan pakt het gewoon perfect uit. Echt super, ja. En het is ook een nieuw persoonlijk record. Want het staat op 16:23 en ze springt 16:21. Erwin Timmer-Arens is de grote favoriet bij de junioren. De nationale recordhouder komt hier naar 19,60 meter. Door met klimmen en maakt een verre sprong. Dat is meteen finale waardig. En ik denk dat dit gewoon weer zo'n ouderwetse 19:09. Hij maakt partij krijgen van Sietse Bokma. Die pleitst hem voor de finale met 18 meter 29. De stok gaat wel iets te snel, maar het is wel weer verder. Mooi gedaan voor Sietse Bokma. En als hij zo zijn serie opbouwt, komt hij vanzelf in die 72, Pim Hogendoorn. En Bobby Zwaagma laat zien dat hij altijd goed is op NK's. Hij komt daar 18:47 en pakt de tweede plak in die finale. Bobby Zwaagma gaat hier dus inderdaad weer voorbij in 1772. En die 18... In die finale komt er grote dreiging van Sietse Bokma. Want 1960 is de helien. Maar hij gaat 4 uit koers boven de sector.
Maar helaas er heel uit de richting. Nu alleen nog recht. En dan is de mis. En dat betekent dat Erwin Timmer-Arends de nationale kampioen wordt bij de junioren. Hij verbetert hem zelfs aan 19 meter 79. Ja, je was natuurlijk huizenhoog favoriet. Maar je moet het maar even doen en je deed het, hè? Ja, dat was misschien nog wel het allermoeilijkste, die druk. Want een hoop mensen die het van je verwachten en je moet het toch maar weer doen, ja. Je moet het toch wel weer staan. En nou, dat het zo lukt, ja, geweldig. Bij de senioren liet Thomas Helmholt zijn klasse zien. 19 meter 26 betekent een finale plak. Thomas Helmholt. Ik zou net vertellen dat dit de afscheidswedstrijd is van Thomas Helmholt. Datzelfde geldt voor Theo Hopma. Die docht het nog juistjes beter, want die iepent met een 20 meter sprong. 20 meter te zien. Want kijk, die komt meteen al heel erg ver. Ja, dan was hij al. En met één sprong kun je genoeg hebben. En dit gaat echt ver voorbij. Frieske kampioen Arne Galema die had klauwen om die finale te heljen. 19 meter 20 is achter Nijbesioen correct genoeg. Direct daar in de top 3 is er ook tevreden mee. Mooi begin hier dus voor Arne Galema. Jacco de Groot docht het wat beter. Hij maakt wel werkje bovenin die stok, maar krijgt hem toch over de 20 meter 24. En hij doet het dan toch. Met die laatste slag pakt hij de top. Zet zich nog even af. En ik denk dat het verder is. Dus die andere zit helemaal gericht. Ja, en zesvoudig nationaal kampioen Bart Helmholt die maakt nog pleitsen voor die finale. En dat slag het met zijn tweede sprong. 19 meter 94. Kijk eens aan. Ja, het is voor ons heel moeilijk om in te schatten. Wat gaat er nou uit de richting? Maar het lijkt wel heel bekeken en beheerst wat Bart Helmholt hier doet. Het zal niet verder zijn. En dus is er nog van alles mogelijk in de seniorenfinale. Arne Galema docht de eerste onval. Hij verbetert hem al, 19 meter 88, maar het levert hem een vierde plak op. Maar dit zal hem wel gunstig stemmen natuurlijk. Zijn eerste finale. En dan Bart Helmholt. Hij weet dat die afstand te pakken is. Hij docht het echt krek wat beter, 19 meter 96, maar meer dan een tweede plak smiet het eerst net op. Jacco de Groot is de kampioen van 2010. Zijn eerste finale sprong maakt hij geen verbetering, maar hij blijft onder leiding. En dan Thomas Helmholt. In zijn allerlaatste NK sprong, want hij neemt afskiën. Hij sluit zijn Philip-carrière al jaren met een vijfde plak. In de finale, nou dan toch 2 keer even het moment daar voor hem. Eens kijken naar Bart Helmholt. Bart Helmholt dan in zijn laatste finale sprong, vaak de gevaarlijkste. Komt wel weer heeg, maar krijgt hem net over de derde punt. En Helmholt blijft dus treden. En daarmee komt het voor Jacco de Groot ook steeds dichterbij. De enige die de titel nog van de Groot afpakken kan is Theo Hopma. De kampioen van 2013 die blijft hangen hier op 19 meter 15 en pakt dus zilver. En dat betekent dat Jacco de Groot kampioen wordt van 2015. Na 2010 zijn tweede Nederlandse titel. Geef hem een daverend applaus, want voor de tweede keer in zijn leven wordt hij Nederlands kampioen. De eerste keer was in buitenpost, maar dit is een flink. Je stond in de finale met Thomas Helmholt na allemaal voormalig Nederlands kampioenen. Jij ook zelf. En als je dan wint, dan ben je wel echt een kampioen. Ja, en we grapten eigenlijk al van waar is de rolstoel, want iedereen is ouder dan 29 of 30. Ze zijn ook allemaal met ervaring. Dus ja, heerlijk. Je hebt gewoon net als elke wedstrijd gewonnen. En met hoe ver, ik ben ook de junioren gelukkig voorgebleven, want ik heb de laatste maand elke wedstrijd de strijd met Erwin. En ik kon hem elke keer op 10 of 20 centimeter pakken. Maar nou wat hij het voor te zeggen, maar het is wel echt goed afgelopen voor mij.